Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky and Friends begonnen. Ik kom oorspronkelijk uit Voorburg, dicht bij Den Haag. Daar ben ik opgegroeid. En vanuit daar ben ik naar Rotterdam gaan verhuizen om daar te studeren. Commerciële economie, sport, marketing, management. We moesten daar een onderneming starten. En vanuit die onderneming moest je een product in de markt zetten. Sportsokken heeft iedereen natuurlijk nodig. Nou, uiteindelijk hopeloos gefaald. Die sokken liggen bijvoorbeeld op bij mij in de kast. Ik denk dat ik snel ook de focus verlies als ik iets niet meer interessant vind. Ik moet gepakt zijn door iets en dat kan een uitdaging zijn van dit moet gefixt worden, er moet een product komen. Hetgene wat mij aansprak bij Incentro was dat zij een bepaalde tone of voice hadden. Jij kan hier het verschil maken. Vooral op het gebied van online e-commerce. Dus ik denk dat de match heel goed is. En daar word ik gewoon enthousiast van. Mijn hobby's. Ja, sinds kort dus een passie voor whisky. Voor een maat van mij moest ik een verjaardag organiseren. Hij houdt van whisky. En we wouden een soort van whisky tasting organiseren. En ik was nou wel op zoek naar een soort van ervaring. Maar dat kon ik online niet vinden. Nou, toen dacht ik eigenlijk van dat kan veel beter. Het kan veel vetter, veel exclusiever. Ik had gewoon een bepaald idee in mijn hoofd. Een tof exclusief doosje. Dan doe je het open, zie je mooie whiskies. Ik heb geen idee hoe het werkt, maar ik ga het in ieder geval uitzoeken. Ik ga die kennis opdoen om te doen. En dan heb ik wel achteraf het idee van ik heb het wel gewoon gefixt. En ik vind het vooral ook leuk om mijn kennis vanuit Incentro ook toe te voegen aan het hele Whisky and Friends concept. En dat is voor nu maar een beetje mijn uitdaging. Ik geloof er gewoon heilig in. Wat kan er fout gaan? Ik had gewoon een bepaald idee in mijn hoofd. Een tof exclusief doosje. Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky and Friends begonnen. Ik dacht van oké, ik moet ergens bij beginnen. Laat ik maar gewoon een aantal kistjes bestellen en kijken vanuit daar. Ik heb zelf nog die houten kistjes geverfd om dat exclusief te geven, dat donkere. Dat was mijn idee erbij. Een mooi goud logo, wat een beetje wat opvalt. Persoonlijke brief. Een mooie lakzegel erop. En zodra je hem open doet, moeten eigenlijk de whiskyflesjes omhoog komen, zodat die echt in je face staan. De vraag daarbij was van hoe ga je die bottles daar vast in zetten? Hoe blijft dat vastzitten als je dat verstuurt bijvoorbeeld? Nou, dat was hem allemaal net niet. Als dat kistje niet klopt, dan heb je ook misschien minder motivatie om verder te gaan. Ik heb een aantal mails uitgestuurd. Geen echte hoop erop gericht. Maar vervolgens kreeg ik dus een mail terug. Ik had er niet zoveel van verwacht, maar toen ik dat mailtje opende met het filmpje van het kistje, met dat lifting mechanism, noemen ze dat mooi. Dat is precies wat ik in gedachten had. Dit is hem. Dit is hem echt. Het is echt al, denk ik,
60-70% van het product. En dit is de start. En nu is bijvoorbeeld de volgende stap de virtuele proeverij. Deze man moeten we hebben hiervoor. Dit is hem. Dit is hem echt. We willen een virtuele proeverij ervan maken. Deze man moeten we hebben hiervoor. Dat filmpje, als dat staat, dat lukt, dan heb je alle ingrediënten om het te laten vliegen. Jules is een goede vriend van mij sinds vroeger. Zijn vader is echt de grootmeester op het gebied van whiskies. Het is echt een figuur zelf, echt een uniek figuur, die komen we niet vaak tegen. Heel erg wel bespraakt. Die denkt ook goed na over wat hij zegt, hoe hij iets uitspreekt. Met een bepaalde interesse in whisky en dat merk je ook echt als hij erover vertelt. Daar waar hij de grootste bolling van het glas ruikt, die doorsnede, dat is dan precies een dram. Slantje vast. En überhaupt gewoon met die gasten zijn en een whisky drinken, dat is het mooiste ervan, denk ik nog. Van water ga je roesten, van whisky daarentegen niet. Dus we hebben echt nagedacht, oké, wat willen we vertellen in die virtuele proeverij? En welke whiskies passen daar precies goed bij om dat verhaal te ondersteunen? Dus dat is wel echt een mijlpaal. Ik vond het echt heel tof om dan daarmee aan de slag te kunnen. Zullen we een poging doen? Waarde vrienden, welkom bij de proeverij van Whisky & Friends. Een uitstekende eerste stap om nader kennis te maken met whisky in allerlei verschillende verschijningsvormen. Ik denk dat we hem nog een keer moeten doen, misschien. In allerlei verschillende verschijningsvormen. Is dat wat? Waarde vrienden, welkom bij de online... Nee, wacht even. Waarde vrienden. Nou, dat moet al over. Dus ik ga gewoon een verwoede nieuwe poging doen. De kweeg in ons beeldmerk hebben opgenomen. Nee, het waarde vrienden moet anders. Ik neem nog een slokje, dat is spraakwater. Over. Waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden, waarde vrienden. Nou, die ging bijna goed. Nee, die was perfect. Oh, weg, echt waar? Stop met praten. Hoeveel centimeter celluloid zit er nog op? Dat filmpje, als dat staat, dat lukt, dan heb je alle ingrediënten om het te laten vliegen. Ik denk dat we hem nog een keer moeten doen, misschien. Hoeveel centimeter celluloid zit er nog op? Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky & Friends begonnen. Dit is de tweede sessie die we volgen en deze tweede videoshoot moet uiteindelijk de beste opnames ever opleveren. Dat zat hem voornamelijk in mijn aandeel hierin, dus de teksten moeten niet vloeiend uit de mond lopen om nu de opnames te voltooien. Nou, ik heb gemerkt dat de vorige iets minder soepel ging. En dat had Vlaanderen te maken omdat waarschijnlijk te veel vasthield aan de tekst. Dus we willen dat nu even lekker loslaten. Ik ben voornemens om helemaal los van de tekst eigen verzinsels te Top. En volgens mij heeft we nu ook 2 camera's, waardoor het ook makkelijk is om between shots boven te gaan. Precies. Ja. Salut et slán je va. Slán je va. Proost. Zeker, slán je va. Oké, ze stemt op de set.
De Irish Tears, sorry, overnieuw? Wacht even. Begin maar gewoon helemaal goed zijn. Ja, Writer's Tears is natuurlijk een vreemde naam voor een whisky. Maar die laat zich verklaren door het feit dat deze whisky voornamelijk werd gebruikt door schrijvers die te lijden hadden onder een writersblok. En echt niet meer wisten hoe ze het moesten beginnen of hoe dan ook het blank papier moesten bezoedelen met hun tekst. Dus vandaar de naam Writer's Tears. Zij namen behoorlijk wat van dit goedje in en dan kwam het weer vanzelf op gang. Voor het schrijven van dit script hebben we er trouwens ook behoorlijk wat van gebruikt. Ik zal je laten zien hoe we dat deden met barman Jules. Cheers. Een slaatje van. Dat we maar veel mogen innemen. Ja, die Writer's Tears. Dat wij dat script hebben geschreven met behulp van zoveel vocht. Dat is toch wel merkwaardig. Ja, zeker. Ja, dat was echt afsluiten, denk ik. Ja, maar ik vind deze methode veel beter, jongens. Hadden we veel eerder moeten doen. Ik dacht dat die... Nou, ik struikel niet meer over mijn woorden. En... Ik kon niet eens spijken dat ik wel wat was. Jongens, proost op deze succesvolle sessie. Zeer geslaagd, jongens. Zeer geslaagd. Slaantje vast. Slaantje van. Proost op deze succesvolle sessie. Zeer geslaagd, jongens. Zeer geslaagd. Slaantje vast. Ik ben Jordi Mulder en ik ben sinds kort Whisky & Friends begonnen. Dus ik ben er nu al denk ik een jaar mee bezig. En het product moet gewoon kloppen, het moet gewoon perfect zijn. Dus we nemen onze tijd ook wel. Dan heb je wel een goed product, heb je een uniek recept. Dat vind ik gewoon leuk. Het proces als zich is gewoon heel tof. Ik denk dat het wel iets te maken heeft met trots. En ik denk dat het heel goed past bij de cultuur vanuit Incentro. De missie blijft hetzelfde en dat is vrienden bij elkaar brengen door het delen van een passie. Dat maakt Incentro denk ik ook wel uniek. Je moet ook eigenwijs zijn, je moet ondernemend zijn, maar je moet ook wel een stukje expertise hebben. Ik denk dat als je gevoel goed is, als je denkt van nou, het is wel tof om te doen, dat je gewoon moet gaan doen. En als dat uiteindelijk niet bevalt, dan ga je gewoon iets anders doen. Er wordt altijd een soort van druk opgelegd, denk ik, van ja, je moet kiezen, je moet een keuze maken. En je hebt het idee dat het gelijk bepalend is voor de rest van je leven of zo, terwijl dat helemaal niet zo is. Oké, de angst om te falen speelt misschien altijd mee. Maar als je eenmaal ervaren hebt dat je het gewoon moet proberen en gewoon kijken waar het schip strandt, dan zou je het ook vaker doen, denk ik. Dus dan ben je er ook gewoon continu mee bezig. Ik heb al veel mensen gehoord die het graag zouden willen afnemen. Goedenavond, Whisky & Friends. De bestelling staat klaar. Ik zie het wel voor me, ja, zeker. Hallo? Je bent je gevoel achterna gegaan. Dat vind ik het tofste. Ik moest ineens heel veel nieuwe dingen leren die ik nog nooit eerder had gedaan. Maar het heeft me niet gestopt om het gewoon te doen. En misschien is dat nog wel belangrijker dan slagen. Dat je echt iets nieuws misschien over jezelf ook hebt geleerd. Hè? Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. My name is Jair. I work in Incentro. I'm here because I'm planning to do an Xterra, a triathlon.
I had a pretty interesting journey in all facets of my life, from living in Colombia to living in the United States to joining the military to now working in a tech company. When I was about almost 18, close to graduating, I was already training for the SEAL, so I was, doing a lot of swimming, a lot of running, a lot of calisthenic type of exercises. But there was one problem. I have bad eyes. So that disqualified me for it. So I decided to go to the Navy as an operations specialist. I haven't experienced that civilian side as much because I went to the Navy straight from high school. But one night, I guess I met the one, you could say. I was applying to different jobs when I first got to the Netherlands, of course. And I really saw that Incentro seems to be a nice place to work. The more you grow, the more you realize how time is in a premium. That's why you have to dedicate that time in doing things that are worth doing. I'm a guy who likes adventures, who likes athletic events, who likes challenges, and who loves technology. I think that's one of the reasons that I work for Incentro. So a triathlon of combining all those things was a very interesting concept, a challenge. Since I was a kid, I'd always been into different sports, especially swimming sports. I love swimming. So I started with swimming, then I went to water polo, actually underwater hockey. Then I did wrestling, then after wrestling, always in something. Then after wrestling, I went back to underwater hockey. So then I started looking into how to improve, how to get better, and in what. So I decided to try something like triathlon. Swimming, biking, and running. I already did one before, a sprint triathlon. It was 400 meter swim, 20 kilometers bike, and 5K run. I already had my background in swimming. I had some background in running. My weakness was always the bike. I remember in that period, I was in my first big project with Incentro, and it was a lot of hours that I was putting extra to get ahead and try to get up to speed in the project, and I still did the training. I wanted to be in my best capabilities with the time that I had. Discipline. That's why. If it was easy, what would be the challenge? All that is making you grow stronger and stronger. So once you've done something like this, is what's next? I did a normal triathlon, why not try an Xterra? An Xterra tends to be a little bit more extreme. Open water swimming, more instead of road biking, you do mountain biking. Instead of running on the road, you do trail runs on the forest. So that is the difference. You have to adapt your training similar to it. It's not something that, oh no, I have to learn about this. No, I love doing this. I'm looking at it and researching it and asking questions on how to do it better, and then I can experiment with myself. What better is that? Yeah, you have to sacrifice time to what you want to achieve. And yeah,
Those are the moments that you remember the most. Right now, I'm in the stage of base training, establishing a base to know where I am. At the tone, please record your message. Training is going well, especially my running and my swimming. Swim about 2.5 kilometers. Just finished with the run. Florida heat is no joke. Different than Holland for sure. But found a group of triathletes. These guys are going hard. They're all training for Ironmans. So I feel like I have to keep up. I want to see how I can perform the best that I can perform. Looking at all sides of things, breaking things down from the nutritional aspect to establishing my base fitness to different techniques. How to be able to manage my heart rate that is not through the roof redlining the whole time, and how I can keep it low so I can perform better. Slow pace, slow heart rate, building the aerobic engine, run. So you have to let your body, your physiological parts of your body adapt. Your ligaments have to adapt, your knees have to adapt, your muscles have to adapt, your mentality have to adapt. So this means that for me, for example, I have to spend at least 60% of my week training on the bikes. Right now, I want to see if I can rent a mountain bike because I need to be mountain biking in trails, and I don't have a mountain bike here. So I've been doing a lot of road biking and spinning classes. Yeah, I've been with the spinning ladies and these last couple of days are mostly gonna be some exercise, but it's mostly preparation for the flight, dude. Time is coming really quick. I need some going back home and settling again and doing my routine and everything. That's always nice, you know. We should not be afraid to fail. And I wish I could tell this to myself, my younger self, that don't be scared to fail. The most rewarding part is looking back and how much I have grown from what I started. A lot of times you'll see things that you don't expect to happen. I never met a Dutch person before in my life either. And then I saw her, JJ. I think that we just belong together, and no matter where we were gonna be okay. Moving to a new place, it was a dramatic change, but I saw it as an opportunity to see something new and to be with the loved one, no matter what place it was. Op het startschot ga je hier dus het water in en je zwemt naar die groene paal, zeg maar. En daarnaast ligt een oranje, daar ga je omheen. En dan zwem je weer door de haven, helemaal aan die kant, tussen de bootjes door. En je komt dan daar, daar kom je de trailerhelling, daar kom je het water weer uit. You know, it's all about feeling good, mentally and physically. And then that's something that you don't think about as much, is how much exercise relaxes your mind.
Once I feel like my life is stagnant and it's not moving anywhere, that means there is a new challenge that needs to be taken, a new goal that I need to have, a new change. Well, I will see you in 2 weeks. See you in 2 weeks. Thanks for all this. Really appreciate it. Succes met de voorbereiding. You remember that you gave it your all by the time you get there. Doesn't matter the outcome. You know you did the best as you could. It's gonna be beautiful. The start of the triathlon is crazy. It's a bunch of people starting at the same time, you can imagine. So at first, everybody's nervous. Everybody's moving around, stretching, and looking at each other. So during that time, mentally, I'm probably gonna be, am I warm enough? How the shock is gonna be? How fast do I have to start so I can spread from the pack, from the big pack, and I can just do my own race? Because at first it's crazy. You have to basically swim like this because there's people kicking you, going over you, because everybody starts together and everybody wants to start fast. So it's a crazy part of the triathlon. And then after the first 2 to 3 minutes, 4 minutes, you start making a little more space, everybody starts spreading out, you start getting into your tempo, you start warming up. That's when training comes into account, to knowing your body, how it feels. But adrenaline is gonna be going faster. It always goes faster in a competition than during training. Coming out of the water, your heart rate is through the roof because you're super accelerated and you're trying to get dressed as fast as possible. A lot of people train the changing because it's very important. Some people take a minute, some people take 10 seconds. It's crazy. You start looking around to see how many people are in front, how many people are behind. And if somebody passes you and is almost at your same pace, you try to see if you can match up with that pace. It can be a little bit disheartening when you see dudes passing you by on the bike. I remember that on my first triathlon. I'm like, why am I so slow? How are they so fast? Well, they train a lot more for the bike, and then they have monster bikes too. Some of them have just 9,000s, 10,000 bikes that are gonna pass you. So while you're biking, you're checking out the competition. You don't wanna get passed by everybody because then all that effort on your swim, then all that effort is for nothing because everybody starts passing you on the bike. And I think the bike section is actually the most important section because it's the longest part of the triathlon. Now you have to focus on getting those legs accustomed to the pounding that they're gonna get on the running. You're trying to measure how hard you can push yourself, and you're always gonna be able to push yourself a little bit harder in competition. And because you have all those hormones pushing through, and there gets one point that pain is only pain or tiredness is only tiredness. You just have to keep pushing. I want a red line, but at the end, when I'm sprinting. Months of preparation and training,
months of learning for this single moment. That's the end. It's the pinnacle of the preparation for a couple months. That was the goal. Once I passed that, I have accomplished my goal. Ik ben Sas van Essen. Ik werk bij Incentro Automation als sales manager. En ik ga een kickboxwedstrijd doen. Niet alleen maar trainen, maar ik wil het ook gewoon voor het echt een keer doen. Ik wil gewoon winnen. Ik ben nogal competitief en ik wil gewoon graag alles goed kunnen. En als ik iets niet goed kan, dan vind ik het niet meer leuk. Rick, dat is zeg maar een beetje degene waarmee ik crossfit training doe. Ik volg gewoon altijd wat hij zegt. Hij doet altijd dan, zoals je moet nu dit doen. En dan ga ik dat gewoon doen. En bijvoorbeeld met slees aan het duwen en zandzakken vasthouden en daarmee lopen en zo. En het put je gewoon heel erg uit. En dat maakt ook wel dat ik het heel leuk vond. Ik kon gewoon zoveel energie daarin kwijt. Dat ik gewoon even fysiek iets kan doen, waardoor ik mijn hersenen even uitzet. Ik ben op een gegeven moment gaan reizen. Toen ben ik nog een tijdje naar Thailand geweest. Daar heb ik ook weer Muay Thai gedaan. En dat vond ik superleuk. Toen dacht ik, ik wil dit ooit een keer terugkomen en dan echt een wedstrijd daar gaan doen. Ja, die mannen die hebben allemaal 200-300 gevechten gedaan. Die zijn zo goed in alle soorten sport, zeg maar, in ieder geval vechtsport. Dus je maakt gewoon geen schijn van kans als je tegen ze staat. Zij zien dat niet echt als pijn of zo. Dat is gewoon een spel. Alleen, ja, je moet wel bijkomen daarna. Maar aan de andere kant, kijk, hoeveel mensen die voetballen hebben niet wel helemaal knieën die kapot zijn. Of hardlopers die ook gewoon niet meer kunnen lopen na hun 50ste. Of, ja, over iedere sport zit toch risico's. Ik wilde gewoon een week fulltime trainen, dat heb ik toen gedaan en dat smaakte gewoon meteen naar meer. Ik had voor de training tegen die hoofdtrainer gezegd van joh, ik wil graag een wedstrijd inplannen. En hij zei, tuurlijk, dat kan, ik ga het voor je inplannen. Toen uiteindelijk dat gevecht ingepland en ik heb zoveel getraind, echt gewoon helemaal tot het gaatje gaan. Maar er scheurde iets in mijn kuit tijdens een training. Echt 2 weken voor mijn gevecht. En toen was het klaar. Dus daarom wil ik het ook nog wel heel graag een keertje doen. Kickboksen is gewoon een hele fijne manier om even alles eruit te laten. Mijn techniek is redelijk goed.
Ik vind het ook wel bij me passen, weet je wel. Ik had het eigenlijk gewoon veel eerder moeten doen. Dat ik het gewoon van jongs af aan gewoon... Mijn vader vindt het pop niet fijn hoor, dus die denkt echt... Ik ben heel blij dat je het vanaf jongs af aan niet hebt gedaan. Hij heeft daar gewoon niks mee. Maar hij komt wel kijken. Ik weet natuurlijk wat ze doet. Alleen een wedstrijd heb ik nog nooit gezien. Dus dat wordt wel heel apart. Om dat mee te maken. Je gaat wel kijken, toch? Tuurlijk ga ik kijken. Dit zijn die oude kampioenen van. Ja, en hier heb je Rick Zinkeldam. Dennis, mijn trainer. Melvin Patrick. Ik kan zo om lachen. En met Robin Dessels. En met Dennis Rock op het achtergrond. Alleen mijn hoofd heeft hij erop gezet. Ja, hij stuurt altijd voice memo's. Luister even. Hoe is het, meisjes? Ja, ik ga eerst kijken wat we kunnen gaan doen. Weet je gaat komen, dan gaan we praten, dan kunnen we kijken wat we in elkaar kunnen zetten. Hey, tijd om te trainen. Lang. Dubbel. Lang. Gewoon bijhouden. Dat is alles. Alles is bijhouden. Als je je vrouw niet bijhoudt, dan gaat ze ook bij je weg. Weet je wel? Maar ze blijven allemaal bij mij. Hey. Hey. Maar uiteindelijk gaat het erom van hoe reageer je op het moment dat je in de ring staat en iemand anders tegen je over je hebt en er is heel veel spanning. En... Ik heb nu nog zoiets van, oké, niet te spannend vinden. Maar ik vind het wel leuk dat iedereen ook gewoon, zeg maar, er zijn al vet van mensen die zeggen, ja, we komen echt kijken, we gaan het echt zien. Dat maakt het ook wel leuker. Dan denk ik, oké, ik wil het gewoon doen. Ik denk dat ik gewoon echt achter ga komen van hoe ga ik met die druk om. Ik roep namelijk al 2 jaar dat ik dit een keer ga doen, maar ik doe het de hele tijd niet. En nu moet ik wel. Ik ga morgen bellen om te horen en dan kunnen hun me zeggen of jij kan vechten of in september, of in oktober, of in november. Wil je wel in september laten vechten? Waarom niet? Nou, dit moet er allemaal nog af, hè? Hey, dat ligt aan jou. Ik heb het doel even aangepast, want het was 80 kilo en ik mocht het nog wijzigen, dus nu hebben we er 82 kilo nog. Oké, dus dat is ook een gewichtsgroep. Nou, wat je afspreekt is dus dat je tegen de andere partij zegt, ik zorg ervoor dat ik minder dan 82 kilo weeg. Oh ja, oké. En dan zegt diegene dat dus ook. Dus dan kan het zijn dat ik straks 80 kilo weeg en tegen iemand vecht die minimaal, of die maximaal 82 kilo weegt. Oké. Dus waar we naartoe gaan nu is dan even die 82. Ja. Zie je, dit heb ik iedere keer, maar het kan wel zijn dat ik morgen dan weer afgevallen ben. Dit moet er allemaal nog af, hè? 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 Vieze yoghurt. Dit heb ik heel lekker gemaakt. Dit is echt niet lekker. Ik dacht echt dat dit best wel lekker ging zijn. Wat is de datum? Ik verkoop dus digitale robots. Ik had contact met een detacheerder en zij hadden deze functie. In dat gesprek werd ook gevraagd van, goh, hoe werk je samen met een ander? Weet je, wat voor types ga je slecht mee? Dus dan heb ik gezegd van ja,
nou ja, van die kleinzerige types, daar ga ik niet zo lekker mee. En toen toen ik het zei, dacht ik echt, oh, ik ben veel te veel mezelf. Ik heb echt dingen gezegd, weet je, dat is helemaal niet handig om dat te gaan zeggen in een sollicitatie. Maar toen moesten zij heel hard lachen. Toen zei ze, oh, maar dan gaat het wel goed komen. Maar nu ben je weer die zeiker die dan weer in die thread gaat zitten hangen. Dus? En wil dat dan doorbreken? Ik hang lekker. Dus toen mocht ik ook komen. Ja, zitten we alweer bijna een jaar. Voor mij puur was nu het doel om te kijken hoe doe jij het en hoe ga je aan de slag met dat advies wat ik heb gestuurd. En daarin was dus best wel veel de koolhydraten een beetje beperken. Ja. Voor mij was het eigenlijk al best wel dat ik hier content over was, want ik dacht, nou, ik heb uiteindelijk nog best wel goed gegeten, terwijl normaal zou ik nu gewoon echt de hele borrelplank opeten. Ja. Dat heb ik nu niet gelukkig gedaan. Ja, ik denk voor nu even goed om te kijken hoe het lichaam in ieder geval de afgelopen week heeft gereageerd. Ja. Dus even te checken op de weegschaal waar we nu staan. We stonden op 12 juli op 88,5. Ja. Kijk. Yes. 85,2. Als je gaat sparren, als je stopt, of in ieder geval zeg maar jij stopt met aanvallen, dan word je gewoon gepakt. Dus je kan niet stoppen. Dat vind ik ook leuk. I was doing like a fake fight, just like a test fight with this guy. He was really big, and then he punched me, and he punched me like here, and then I was KO'd. Okay. So then afterwards, I was just like crying, feeling sad, and I felt like I can never do this. It's just your mind. Just sometimes your mind is weak, you know, for training. Sometimes you think, oh, I'm so I don't want to do this anymore. It's normal. That's a reaction from a human. That's normal for people. Now it's like no snacks, no drinks, no food. No. Still. Je komt wat dichter bij je emoties. Althans, dat is voor mij zo. Ja, omdat ik het normaal altijd heel erg wegstop. En dan tijdens zo'n sessie, dan is het gewoon even, gooi je het gewoon even allemaal uit. Het is vaak gewoon een beetje een mentaal spel. Omdat je zo fysiek bezig bent, dat het ook soms echt wel iets triggert in mij. Waardoor ik bijvoorbeeld in één keer, als ik een verkeerde klap krijg, dat ik wel een keer in huilen uitbarst, omdat het gewoon niet gaat of zo. Ja, ik weet niet zo goed wat ik doe op zo'n moment. Ik ben ook heel erg bang dat ik straks in één keer daar sta en dan gewoon verstijf. Als ik het nu gewoon train, door die verzuring heen, dan is het tijdens de wedstrijd, ben je er gewoon aan gewend. Dus nu moet je gewoon, als ik nu doorga, dan is het maar de vraag of zij zou doorgaan. Dus als ik meer doe, dan ben ik beter dan dat zij is. Althans, dat denk ik dan in mijn hoofd. Die weten zij wel vet goed, dat kan natuurlijk ook. Ik weet eigenlijk helemaal niet wat die ander denkt. Ik hoop gewoon dat ze heel klein is. En dik. Serious shit. Vanaf nu is het nog 15 uur totdat ik me moet wegen voor het gevecht. Dat betekent vanaf nu niet meer drinken. Wish me luck! Dus here we go. Lekker het gewicht eraf zweten. Hi.
Moet het uit? Ja, doe maar even. Eerst, ja, schoenen sowieso. Ja. Eens kijken of je gewicht bent met je kleren aan. Ik wil liever niet dat je zit. Gewicht, top. Zo. Te licht. Te licht. Zo, morgen, toegang? Ja. Je ziet gewoon dat je een bepaald respect hebt onderling op het moment dat je eenmaal die ring instapt. Je weet allemaal dat je wel een aanloop daar naartoe hebt gehad om te trainen. Je weet allemaal dat je sowieso je gewicht hebt gehaald. Ja, het komt daar zoveel bij kijken. Hè? Voor mij is dat wel zo. Als ik daar mag staan, als ik dat red. Want de vorige keer heb ik dat nu natuurlijk niet eens gered. Dat zou ik het ergst vinden als ik er niet in kan komen. En wat er dan daarna gebeurt, ja, dat is gewoon allemaal extra winst. Voor de volgende partij graag klaarmaken. We gaan ons opmaken voor de eerste. Hoogtrap, sport is! Handen hoog! Handen hoog! Wegstappen! Wegstappen! Hoogtrap is! Ga erop! Ga erop! Yes! Handen hoog, boys! Afstand, 2 trappen! Hey! Hier zit de uitvoering! Kijken! Handen hoog, boys! Handen hoog! Trappen naar droog! Trappen naar droog! Hey! Handen hoog, boys! Ja, nog een keer! Nog een keer, trapstoot! Trapstoot naar droog! Drop! 10 seconden! Stop! Helpen zij, we gaan ons opmaken voor ronde nummer 2. Links, rechts, ja, die trap en hoogtrap. Hey! Hey! Afbouw erin, binnen, ja! Coach, graag zitten, dank u wel. Coach, graag zitten. Hey! Links, rechts, gaat tot het midden, hoor. Je moet niet verwoorden. Ja! Gaat ervoor, hey! Allemaal, ja! We gaan ons opmaken voor de derde en laatste ronde, beste mensen. En we hebben nog 1 keer kans op een goede vraag. Ik denk dat ik alsnog best wel beurs ben. ik denk dat je gewoon...
zo gehyped bent dat je dan dat niet eens meer echt voelt en dat je dan gewoon super blij bent en dan daarna een beetje tot rust komt. De adrenaline is weg. Dan denk ik dat het zeer voelt, maar wel voldaan. Ja, lieve mensen, geef ze nog één keer in de tafelapplaus. De winnares van deze partij, zij komt uit de blauwhoek.